Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video, jongens. We zijn op dit moment nog steeds in Polen. We hebben leuk vuurwerk gekocht, waaronder op de Polenmarkt, bij de Funkenstore, leuke knallers, ook wat pijlen. Dus dat gaan we zeker even stoken. Eerst heb ik voor jullie een pakket, die hebben we dus binnengekregen. En ik weet zelf ook niet wat erin zit. Het is van Your Pyro en hij zei van dit kunnen jullie goed gebruiken tijdens stooksessies in Polen of andere vuurwerkactiviteiten. Dus laten we maar even checken. Wat heeft hij erin gedaan? Hey! Your Pyro. Veel aanstekers hier, man. Dat is altijd goed. Zo, met deze kortingscode, Pyro Team Delft 2022-1, krijgen jullie dus 15% korting, jongens. Deze is van Joel Beukers, volgens mij, hè? Er zit gelijk ook dinges in. Deze is nice. Pyro Torch. Ziek, hoor. Ja, het werkt echt perfect. Wat zit er nog meer in? Zo. Oké. Okay. Ook ziek. Heb je deze nog? Daar kom ik goed van pas, gek. Die is mooi. Deze ook nog? Deze heb ik nog nooit gezien. Een apparaat, gek. Ook een harde, ja. Fisco hebben we ook nog, maar volgens mij zijn die snel uitverkocht. Dus als jullie deze nog online zien op yourpyro.nl, dan kun je hem kopen. Wat is dat voor apparaat dan, jongen? Zo. En deze gaan we wel even bewaren, man. Ja, man. Met door. En die, volgens mij kunnen we deze op lock zetten ook. Kijk, die grote crème brûlée brander van Your Pyro. Moet, alleen nog even dingen zetten. Hij moet gevuld worden, inderdaad. Logisch. Moeten we even thuis doen. Ja? Wat hebben we? Heel veel mooi vuurwerk. Vuurwerk gekocht. Tassie vol. Waaronder Max Effect Titanium Salute Screen. Nou, dat zegt dus dat het gilt en daarna knalt. Kijk. Hé, wel lachen, man. Ja, maar ik ben benieuwd hoe die is. Titanium Salute Screen. 8 gram zit erin. Leuk, ja, hoor. Dan hebben we deze nog. Van de Funkenstore. Mini Blitz Rums. Cat 3. 0,2 gram. Kijk dit. Mooie dingetjes. Lijkt een beetje op de FP3 Small, man. Ja, een P1000. Dan hebben we nog de Barracuda. Die kennen we nog van België. Veel kruidlek, dat wel. Maar er staat inderdaad Maas Eik op. België. En China. Dit vlak bij elkaar. En dan hebben we deze nog. Die hebben wij nog nooit gehad. Wel maar 0,3 gram. Lijkt heel erg op die P2000, hè? Ja. Dus dat is deze zijn van Maxen. Cat 3, maar dan snap ik weer niet waarom. Dat is raar. Maar goed, we gaan kijken hoe dit knalt. Leuke stooksessie voor jullie. Lekker knallen. We beginnen met die Titanium Scream Rockets. Die gaat erin. Hoppa. Platen. Zo. Hey. Ah, daarnet knalde hij dus in één keer, gek. Het zijn goede pijlen namelijk. Goede pijlen zijn dit. Ik hou echt van geel en daarna knal. Hey. Ja. We hebben een knetterfluit. Zeker hard. Een knetterfluitje. Ik vind het hinderlijk, man, die fluit. Nee, ik vind, dit is een beetje een ja, inderdaad, knetterfluitje. Knetterfluitjes. Knetter. Oh, die zijn ziek, jongen. Hard, maar opstijgen, dit is niet veilig in de woonwijk, hoor. Ja, dat is veel succes in. Wat zijn deze? Blitz Rums. Mini Blitz Rums. Lijkt een beetje op de FP3 Small van vroeger. Ik ben benieuwd hoe die zijn. Ze wel niet heel veel voorstellen. Maar... Ja, een beetje FP3 Small-achtig. Ja. En dan een beetje die nieuwe versie. Gelukkig dat we daar niet gingen stoken, man. Zo, potje. Ah, best hard. Leuk. Voor hoe klein ze zijn, zeker. Kijk, ze hebben een rode vlam. Ik ben benieuwd hoe die is. Ja, goed.
Nice. Maak even een rondje. Of drie, vier pakken. Moet dat een stooksessietje doen daar, man. Even dat papier aan het weghalen. Blizzrum knals. Stooksessie. Zo. Zo krijg je bij B. Wacht eens. Zo. Zo. Zo tegen. Zo groot. Kijk dit. En dan zeg ik. Oh, echt een heksenkring, joh. Ja, niet? In de vorige video hebben jullie kunnen zien. Dat die fout ging. Dat die fout ging. Nu moet die koud gaan. We hebben natuurlijk viscolont. Van Your Pyro. Alleen geen aansteek. Of geen schaar bij ons. Ja, je hebt toch een. Nou, Des heb even een stuk visco van Your Pyro afgehaald. En dan leggen we nu dat stuk visco erin. Wat knetterde dan? Dat zijn die Belgische barracuda's. Oh ja, barracuda moeten we even testen ook, man. Zijn op zich wel goede knallers, alleen ze schieten dus gips weg. Ja. Geen slechte knallers hoor. Zijn wel lachen op zich. Tot vergelijking. Oké. Okay. We gaan even vergelijken. We hebben hier die barracuda. Die knetteren een beetje aan het begin. En daarna die blitzrums. Barricoudatje. Die heeft een goede vertraging, man. Heel veel gips. Heel veel gips wat eraf komt, man. Zo, die is wel heel dichtbij, Des. Ja, wel mini, hè? Ja, geen slechte knallers, man. Ja, goed. Gips neemt de kant op. Schoot hij langs die boom, gek. Zou je te doen, gek? Een potknaller. Haagspotgooitje. Oh! Hoppa! Wat leuk! Snippers. Hoppa. Dit zijn wel goede knalletjes hoor. In één keer door. Echt een stokert. Moet jij niet wat, Jordi? Ja, joh. Staat best. Volgens de politiehelikopter, gek. Je stopt er hier eentje in, gek. Matrasknallers. Pijpbom. Hey, Des, kijk deze. Een echte cobra. En zo naar Jordi voor deze. Niet eruit gooien. Vallen. Die paapknaller. De nieuwe FP3'tjes. Maar Rukka 3? Ja man, hier. Wow. Ik ben benieuwd, aangezien ze kap 3 zijn. Ja, de beste knallers die we hebben. Dit zijn gewoon oude FP3's, man. Nee, luister, knal.
Het gaat lekker, man. Vlammetje ook. Zo. Ja hoor, dit is gewoon precies. Zo. Betongek. Dit is gewoon de oude FV3, maar dan ander fuckingtje. Zo, de beton. Exact dezelfde, man. Goeie knallers, gek. Kijk, zo horen nitraten te zijn. Zo. Wordt die gif gewoon wegvliegen, man? Ja, gek. Tering. Hoe duur waren deze? Weet je, man. Zo. Tegelijk. Yes, jongens, dat was weer de video voor vandaag. Leuke dingen kunnen stoken. Binnenkort meer video's natuurlijk. We blijven gaan. En voor je het weet is het oud en nieuw. Dan komen we natuurlijk met veel meer video's aan. Thanks voor het kijken. Mocht jij nou ook zo'n leuke aansteker willen hebben, check dan even de link in de beschrijving. En ik zie jullie morgen weer bij een nieuwe video. Later.